Ruim 1300 mensen hebben zich verzameld op de Kop van Schouwen om mee te doen aan een hardloopwedstrijd over 14, 21 of 42 kilometer. Door de duinen, door het bos, over het strand, heuvel op, heuvel af en dat allemaal met die wind. Kortom, het snot voor de ogen, daar gaat het hier allemaal om. Dit is de 5e editie van Trail by the Sea. Ik zie een blauw startnummer, dus dat betekent 42 kilometer, de marathon. Ja, we gaan even 42 kilometer doorheen jassen. Ik heb er wel zin in. Het is een mooi parcours, schitterend. Voor de eerste keer? Nee, ik heb er al meer mee gedaan. Het is gelukkig droog. Veel wind, maar moet het doen wezen. Dat is de 14 kilometer. Geel staat een geel startbewijs. Ja. Voor het eerst dat je meedoet? Ja, de eerste keer inderdaad. En wat verwacht je ervan? Dat het best wel pittig gaat worden vandaag. Ja, want die wind, hè? Ja, het valt een beetje tegen, maar het komt goed. Wat verwacht u ervan? Gewoon lekker lopen. Dit moet je als investering voor het komende jaar, voor het voorjaar zien. Lekker de wedstrijden, lekker mee hobbelen. Genieten. En met de smile. En wij gaan altijd met 2 duimen de lucht in de finish over. Dat is ons doel vandaag, hè? Zo'n stukje koek gaat er wel in onderweg. Jazeker. Dat is lekker. Nu gaat het nog goed met 14 kilometer, maar straks krijg je het steeds moeilijker. En daar zijn ze er blij mee. We zorgen voor lekkere sinaasappeltjes. We delen de t-shirts uit, de prijsuitreiking, de soep voor onderweg. We hebben eigenlijk allerlei. En op de 42 kilometer verzorgen we de waterpost. Met ook een energiedrank daarbij. Is toch wel heftig. Maar het gaat goed. Wanneer bent u nog iemand speciaal aan het aanmoedigen? Ja, mijn zoon. Hij is nog niet voorbij gekomen. Jawel. Ja, Tim. Kijk, ja, in volle vaart kwam die voorbij. Ja, precies. Dus die moesten we eens aanmoedigen. Want die moet wel een goede prestatie neerzetten natuurlijk vandaag. Hier zo. Eerste? Zou mooi wezen, ja. Maar ja, die moeten plezier in hebben. Dat is het allerbelangrijkste natuurlijk. Hoe is het gegaan? Ja, goed. Zwaar. Je zweet een beetje. Ja, en veel zand. Zandstormen. Het water heel hoog tegen de duinen. Je moest gewoon tegen de duinen aanklimmen, anders stond je in het water. Maar ja, het maakt het wel leuk. Het was verschrikkelijk. Vertel. Gewoon in het bos dan ging het allemaal nog wel. Maar zodra we het strand op gingen vanaf Nieuw-Harmstede... Het leek wel een poollandschap. Keiharde wind. En het was gewoon ploeteren om vooruit te komen. Heel veel wind, zeker op het strand. Het laatste stuk. En ik heb heel lang met Erwin gelopen. En steeds een beetje gewisseld met de kop. Maar ja, op het strand stond je bijna stil zo voor wind. Maar het was een prachtige editie. Ja. Morgen ben ik er super trots op. Hey, en dat betekent dat volgend jaar niet meer?
Vandaag niet, nee, maar als ik morgen wakker word, dan zou ik zeggen, volgende doe ik het weer. Want dan wil ik het beter doen dan vandaag. Hey, ga lekker douchen, joh. Dat gaan we zeker doen, dankjewel. Netjes in dat broekje.